Uit een oorjefte die Aswinta Dijkstra een paar dagen voor haar dier, doch blikken dat ze al jaren bedriegen waard, troch de ex-man van haar zuster. De man lag in skiering en bedriegen Aswinta en haar zus Ali, omdat hij net woer dat zijn been in snits opgroeien zonen. Aswinta, jij gaat dood als het nu met of zonder kids is. En jij gaat dood en Ali ook. Daarnaast blijkt uit aangifte dat Aswinta in de middag van 15 juni 2011 getuige is geweest van een telefoongesprek tussen verdachte en Ali, waarin verdachte tegen Ali heeft gezegd: als ik de kinderen vanavond niet zie, dan richt ik vanavond een bloedbad aan en dat is dan jouw schuld. De man is in hege beroep gaan om ter de 18 cel en tbs van de rechtbank viersten te heeg voen. Nevens hem wie er sprake van deerslag en net moord. Maar het Hof oordeelde van de middag liek als de rechtbank dat het om moord ging, om de dieren maar opzetzin handelen. Meneer heeft al een tijdje voordat hij tot deze daden is overgegaan, heeft hij zich voorzien van wapens. Hij heeft 2 messen aangeschaft en een kruisboog. Hij is naar de woning toegegaan, heeft daar buiten een tijd lang staan wachten. Is met 2 messen die gekoppeld zijn aan zijn riem en de kruisboog met nog 2 pijlen in zijn laars naar binnen gegaan. En heeft daar het slachtoffer gestoken.